Hi, ik ben ietsje vroeger begonnen, omdat ik eigenlijk heel erg goed wilde weten van of het allemaal zou lukken. En het is goed gelukt, gelukkig. Ja, waar gaan we het vandaag over hebben? Nou, vandaag is het dus weer live. Ik heb hem eigenlijk pas sinds 2 dagen, dus 2 dagen geleden erop gezet. Omdat ik dacht van, ik wil heel graag live en vanwege dat ik een heel leuk idee heb of had. En dat is namelijk, het gaat over emoties. Dus deze live gaat over emoties en over persoonlijkheidskenmerken. Nou ja, dat kan je eigenlijk ook heel goed in de kaarten zien. Daar leg ik heel vaak al iets voor uit. Ik vind het heel leuk dat jullie er zijn. Ik zie dat er 4 mensen aanwezig zijn. Alleen ik zie dus niet wie. Dus ik zou het heel leuk vinden als je jezelf wil voorstellen. En dat kan ik dan wel goed zien natuurlijk in de chat. Dus stel jezelf even voor in de chat, dan weet ik dat je er bent. En dat zou ik gewoon heel erg leuk vinden. Dan weet ik tegen wie ik praat. Goed, we gaan het vandaag hebben over persoonlijkheidskenmerken en emoties. En vooral over emoties. En om daar dan de kaart bij te vinden. Dus de vraag was eigenlijk, wat ik had opgesteld, is welke Lenormand-kaart past bij welke emotie. Het is belangrijk dat je zeg maar weer neerlegt 1 tot en met 10. Dus je legt weer neer de kaarten 1 tot en met 10, 11 tot en met 20 apart, 21 tot 30 en een rijtje 31 tot 36. Zodat je echt dat overzicht hebt en dat je heel snel kan kijken van hé, die kaart past bij die emotie. En ik heb zelf dus ook apart liggen de vogels, want ik heb de Expanded Lenormand, dus ik heb ook apart liggen de vogels en de heer en de dame. En van de Expanded Lenormand dus 37, 38, 39, 40 gewoon als rijtje. En daaronder 41, 42, 43, 44. Hey Stephanie, leuk dat je er bent. Ik weet niet of jij er de vorige keer ook bij was, dat weet ik eigenlijk niet zeker, maar superleuk dat je er bent. En dat je meedoet. En ik wil van jou heel graag weten, wat voor soort Lenormand kaarten heb je? Ik heb ze hier dus, het kan ook zijn dat je een ander soort hebt hoor. Ik heb hier de Male Lenormand. Daar ben ik zelf mee begonnen. En ja, daarna ben ik overgegaan op de Gilded Revelry, omdat ik die heel erg fijn vond om mee te werken. En sinds 2 jaar ongeveer ben ik overgestapt op de Expanded Edition. Ja, je kan hier ook gewoon meedoen als je een gewone Lenormand kaartset hebt. Want als we emoties gaan zoeken, dan zal ik sowieso zeggen of het in de gewone deck voorkomt, of dat het echt in de Expanded Lenormand deck voorkomt. Dus dat je niet helemaal rot hoeft te zoeken als je toevallig niet de Expanded Lenormand hebt. Ja, ik hoop dat jullie de kaarten er weer bij hebben liggen. Dan ga ik beginnen. En ja, de emotie waar ik mee ga beginnen, het zijn 30 emoties. Ik ga met de eerste beginnen en deze kan je dus ook, als bijvoorbeeld iemand zegt, wat is de persoonlijkheidskenmerken van iemand anders, die ik tegenkom, of misschien dat iemand wel 3 personen heeft tegengekomen op Tinder of wat dan ook. En dat hij denkt van, hé, weet je wel, wat zijn de persoonlijkheidskenmerken? En dat is leuk om daar nu vandaag mee te gaan werken. Deze bos bloemen heb ik van een vriendin gekregen nog voor mijn verjaardag. En daar was ik, of voor mijn verjaardag. En daar was ik gewoon ben ik heel erg blij mee. Dus die wilde ik ook graag erop opzetten. Even kijken. Ja, ik vind het ook leuk, zegt Stephanie. En ik heb 1 keer meegedaan. Ja, zie je wel. Ja, je hebt 1 keer meegedaan. Ik heb zelf de Expanded Edition. Ah, te gek. Moet ze nog even op een rijtje neerleggen. Ga ik daar gewoon op wachten. Ik wacht gewoon op jou. Vorige keer heb ik het over gehad over beroepen. Dat vond ik ook heel erg leuk om te doen. Er zijn nog 12 beroepen over. Die ik sowieso, moet even kijken hoeveel tijd we nu nodig hebben. En anders doe ik het gewoon in het volgende filmpje. En we hebben het ook gehad met 2 woorden. En daarbij de 2 kaarten zoeken. Daar hebben we het ook vorige keer over gehad. En nu is dus weer, ja, de emoties zijn dus aan de beurt. Maar ik heb dus wel elke keer, nou ik had vorige keer 50 en de keer ervoor ook 50. Maar dan ben ik eigenlijk veel te lang in 1 uur bezig. Dus ik heb er nog over van die vorige 2. Dus daar ga ik waarschijnlijk nog een filmpje van maken. Het is toch wel leuk om dat met jullie te delen. Hè? Dat het niet zomaar weer in de prullenbak verdwijnt. Dus ik wacht nog heel even op Stephanie.
Ik denk dat je wel een beetje klaar bent. En anders, weet je wel, dan zal het wel lukken. Ik heb ze allemaal echt staan in 1 tot en met 10, 11 tot en met 20 apart, 21 tot en met 30 apart, 31 tot 36 apart. En Expanded Lunneman heb ik ook apart liggen. En de vogels, extra vogels en de extra man en de extra vrouw. Dame en heer, zeg maar. Oké, de Expanded Lunneman heb jij. Nou, ik ga beginnen met het woordje boosheid. Dus ik ga beginnen met de emotie boosheid. Dus welke emotie? Het is de gewone Lunneman kaarten, dus je hoeft niet te kijken bij de extra. Dus de gewone Lunneman kaarten. En die één kaart, tenminste heb ik, geeft boosheid aan. Het kan zijn dat jij met een andere kaart aankomt. En dat ben ik ook wel heel benieuwd naar. Of je zeg maar een andere kaart eruit pikt waarvan ik ook denk, dat kan ook. Maar de kaart die het over het algemeen, zeg maar wat ik zelf zo geleerd heb, voor boosheid staat, die ga ik er zelf even bij pakken. Dus ik ben wel benieuwd waar jullie mee komen. En als het iets te lang duurt, ga ik wel even door, want dit filmpje wordt natuurlijk ook bekeken als het afgelopen is. En dan wordt het filmpje natuurlijk ook door anderen bekeken, dus die gaan er ook mee aan de slag. Monique, leuk dat jij er bent. De wolken. Boosheid. Ja, ik vind het een hele goeie. Het zou absoluut kunnen. Ik ga hem even bijpakken. De wolken. De wolken, denk je vaak aan boze. Het is ook wolken, donkere wolken in dit geval. Alhoewel, er gloeit wel weer zon door de wolken, om het hier maar even te zeggen. Je kan hem ervoor gebruiken. Het is niet de kaart die daar, zeg maar, zoals het in het raamwerk past. Hè, zoals je het aanleert. Daar is een andere kaart voor. Maar in principe, als dit voor jou zo geldt, begrijp ik hem. Hè. Alhoewel, er zit ook zonneschijn doorheen. Maar ik zal zeggen welke kaart daar dan officieel voor gebruikt wordt. En waar ik hem dan ook vaak voor trek voor klanten. Dat is de roede. De roede wordt vaak gebruikt voor boosheid. Boosheid, stress, dat soort dingen. Dat is wel een beetje echt een actiekaart. En boosheid is ook eigenlijk altijd wel actie. Dus dit is wel de kaart die daar officieel voor gebruikt wordt. Al begrijp ik jullie boosheid, zeg maar, in de wolken ook wel. Zo. En leuk dat je er bent, Monique. Super. Het volgende emotie, dat is hoop. Dus hoop. Ik zeg nu wat ik heb aangeleerd, wat ik heb met klanten heel vaak trek. Maar het kan ook zijn dat ik een kaartje wel eens pak, omdat het gewoon zo vaak uitkomt bij mij en vaak resoneert bij mij. Het volgende is dus hoop en het is in de gewone Lenormand set. Dus welke kaart geeft hoop aan? Welke kaart geeft hoop aan? Ja, roede wordt ook gebruikt voor ruzie. Het is natuurlijk wel zo, het is niet zo dat één kaart altijd maar één emotie aanwijst. Er zijn meerdere. Hè? Dus Monique, hou echt in je achterhoofd. Want vorige keer heb jij het daar ook over gehad. Dat je dacht van één kaart staat voor één ding. Nee, er zijn verschillende emoties die inderdaad voor de kaart staan. En de kaart ruzie staat ook voor de roede. Dus dat klopt, dat heb je goed. Kind, nou ik moet zeggen, hoop maar het is niet het kindje. Nee, het is niet het kindje. Dat is het niet, maar dit is eigenlijk ook weer wat je altijd zo leert, zeg maar. En ook wel uitkomt hoor, moet ik ook wel zeggen. Ik heb heel veel relatieleggingen, ik denk dat 90% van mijn leggingen relatieleggingen zijn voor anderen, voor klanten. En daar komt deze kaart altijd in uit als iemand hoop heeft. Dus op zich klopt het altijd vaak wel. Sleutel, vind ik een hele goeie. De sleutel vind ik echt een hele goeie. Ik kan hem heel goed begrijpen. De sleutel, het is niet de kaart die hoop aangeeft zoals die geleerd is. Maar ik begrijp hem wel. En de sleutel is ook, fijn, hoop, weet je wel, nieuw geluk, dat soort dingen. Dus. Maar het is zo'n soort, het is niet zo'n soort afbeelding, maar wel zo'n soort kaart. Ik ga hem zeggen. Het zijn de sterren.
Leuk dat ik zie dat er meer mensen aan het kijken zijn. Ik ben heel benieuwd wie het zijn en dat jullie even zelf hier even voorstellen. En natuurlijk ook wel het liefst dat jullie meedoen. Dat zou ik natuurlijk het allerleukste vinden. Dus de sterren, dat is de emotie hoop. Dat zijn de sterren. Nou, wij hebben natuurlijk nog een emotie. Of een emotie, ja, vooral een soort emotie. Dat is verliefdheid. Dus je bent verliefd en welke kaart, of degene voor wie je een kaartje trekt, als je zegt van joh, is diegene verliefd op mij en dan komt die kaart tevoorschijn. Ja, en hij staat gewoon recht, hè, dus niet op zijn kop. Het is een gewone Lenormand kaart, dus het is geen expanded Lenormand kaart die ik nu voor ogen heb. En dan is het is echt zo puur dat die kaart is die dat ook echt zo aanwijst. Ik zie dat, ja, jullie hebben het al gezegd. Het is precies wat jullie zeggen. Het is inderdaad het hart. Het hart, dat geeft aan verliefdheid. Super verliefd zijn. Ja, dat is echt een hele mooie kaart. Hey Jack, leuk dat je er bent. Of Vera. Oh, oké. Met van je man of van je vriend. Hi, leuk dat je er bent, Vera. Dus Jack is Vera. Moet ik even onthouden hoor. Ja, dus nou, dat is inderdaad het hart. Hebben jullie heel goed. En dat komt eigenlijk ook altijd wel uit zo. De emotie die ik nu ga bespreken is vreugde. En vreugde is ook weer de gewone Lenormand. Ook toch. Vera, en toch een man? Dat moet je even uitleggen. Hoe zit dat? Oké, nou, vreugde. Dus deze kaart geeft aan vreugde. Maar het kan ook zijn dat er nog meer kaarten vreugde aangeven hoor. Maar dat is, ja, wat het eigenlijk... Ik zie al een antwoord. Stephanie heeft al een antwoord gegeven. Mansnaam. Ja, zie je? Ja, ja hè? Het is Vera, maar je hebt je account van je man. Ja, hè? Zie je? Kijk, hoi. Goedemiddag Vera. Leuk dat je er bent. Ik hoop dat je ook maar mee gaat doen. We hebben het over emoties. En over persoonlijkheidskenmerken, maar zeker ook over emoties. En dat één kaart van een bepaalde emotie ligt. En ik ga het nu hebben over vreugde. En dat is inderdaad de zon. De zon die... Stephanie heeft het goed. Deze kaart is echt jippie zeg maar. De ooievaar. Nee. De ooievaar, die niet. Het is echt ja, de zon die echt heel veel vreugde aangeeft, zeg maar. Even kijken, we gaan naar de volgende. Dat is somber. Dus een beetje somber zijn, een beetje niet zo lekker in je vel voelen. Dat soort dingen. Dus een beetje somber. Welke kaart geeft somberheid aan? Ik ben heel benieuwd met welke kaart jullie komen. Want ik denk dat daar wel een paar kaarten... Dat jullie misschien wel een paar kaarten kunnen pakken waarvan je denkt. Dus daar ben ik heel benieuwd naar. Dus het gaat nu over somber. Somberheid, somber. Weet je, even in de dip zitten. Niet dat je de hele tijd somber blijft. Hè? Dus het is geen depressiviteit. Het is wel somberheid. Dus het is wel dat je er weer, zeg maar, uit kan komen. Het is ook best wel moeilijk hoor. Want je ziet natuurlijk, je hebt 36 kaarten. Dan heb je ook nog eens een keer de extra kaarten. Weet je wel, dus ik begrijp het wel. Maar dit is ook weer een gewone Lenormand kaart. En dan zal ik het zeggen, want Stephanie heeft het goed. Het is inderdaad de wolken. Dus de wolken geeft somberheid aan, zeg maar. Maar ook wel weer dat het even is, hè, dat je even in een dip zit. Ja, dat kan allerlei verschillende redenen zijn. Maar je komt er ook weer uit. Je ziet bij deze kaart zie je ook de wolken en de zon. Je ziet ze dus beide. Dus er zit ook een hele positieve, kijk somber, zeggen ze altijd negatief. Ik hou niet zo van negatief, positief. Maar er zit ook weer
een zon bij, hè? Dus het is iets wat ook weer gaat verdwijnen, zeg maar. En dan, grillig. Ik weet niet of jullie, ja, grillig. Wat is grillig? Grillig is dat je de ene keer Jantje lacht en de andere keer Jantje huilt. Dus de ene keer hartstikke vrolijk, maar dan ben je meteen weer chagrijnig. En dus die emoties die gaan alle kanten op. En ook echt binnen een minuut, zeg maar. Dan ben je dat, dan ben je dat, dan ben je dat. Dus dat kan alle kanten op. Dus Jantje lacht en Jantje huilt. Welke kaart wordt daarvoor gebruikt? Het is een Expanded Lenormand kaart. Dus je moet gewoon even kijken in de, zeg maar, 8 Expanded Lenormand kaarten. Dus ik ben heel benieuwd. Welke staat er voor grilligheid? Dus het is niet de gewone Lenormand kaartset. Oh ja, Monique, ik weet niet of jij de Expanded Lenormand hebt. Dat weet ik even niet. De weg, als je geen Expanded Lenormand hebt, zou je inderdaad voor de weg kunnen kiezen. Want het is inderdaad de ene keer dat en de andere keer ben je dat. De weg is ook vaak, hè? Zeker met een meel Lenormand zie je ook op het plaatje echt dat de weg zo 2 kanten op gaat. Dus inderdaad kan ik me heel goed voorstellen dat je die dan voor grilligheid gebruikt. Mocht je de Expanded Lenormand hebben, dan is daar nog een andere. Oké, dan heb jij die niet. Dan vind ik hem heel goed gevonden. Ja, ik denk dat dat wel de meeste... Zoals even zo heel gauw spieken. Ik denk dat die kaart van grilligheid, ja, de weg vind ik heel goed gevonden. Ik vind het ook de beste kaart daarvoor. Super. En inderdaad, heb je de Expanded Lenormand? Ja, Stefanie heeft het goed. Dan is het masker daarvoor. Zie je, dat is echt wel 2 kanten, kijkt hij op. Ook verschillende, de zon en een maantje zie je hier ook. Dus het is echt wel iemand die heel erg grillig kan zijn. Het kan ook voor meerdere dingen staan, hè. Maar ook inderdaad voor iemand die grillig is. Stefanie gaat hartstikke goed. Super. En Stefanie heeft de kaart ook net als mij zo echt apart liggen. Hè? Dat ze in 1 oogopslag meteen kan kijken wie en wat. Ik zie dat er 5 mensen meekijken. Ik weet niet, volgens mij doen er geen 5 mensen mee. Dus ik zou het leuk vinden als je je voorstelt en even zegt wie je bent. En ja, als je meedoet. Dat is altijd super. Oké. Dit is een leuke. Dit is ook weer als je zelf kaarten legt voor klanten of dat je zelf iemand hebt ontmoet. Deze kaart geeft aan dat iemand attent is. Iemand is attent in zijn doen en laten. Houdt de deur voor je open, maar kan ook andere dingen zijn. Cadeautjes kopen of, ja goed, weet je, attent. Echt een hele goede eigenschap. Het is een gewone Lenormand. Daar zit hij in. Ik ga hem even erbij pakken. Ik ben heel benieuwd of jullie dit weten. Het wordt standaard voor gebruikt. Het is dus een standaardkaart die echt gebruikt wordt voor iemand die attent is. Dus ik ben benieuwd of jullie daar achter kunnen komen. Vera, misschien dat jij het weet. Kan ook thuis met de mail, mochten jullie mail Lenormand hebben, daar kan die ook mee, hè? Want het is gewoon een kaart uit de gewone Lenormand. Dus ook uit de mail Lenormand of een andere kaartendek Lenormand set die ik zelf nu heb. Ik zie al een antwoord. Ik zie al een antwoord van Stefanie. Ja, en Monique. Nou, inderdaad meiden. Het is inderdaad de ruiker. Dit is als je deze trekt en je hebt persoonlijkheidskenmerken. Ja, en je trekt hem zo, dus niet andersom. Ja, nou dan staat hij echt voor attent zijn. Voor iemand die echt heel veel voor je over hebt op allerlei manieren. Superleuk. Nou, het kindje niet. Het is echt een ruiker die echt gebruikt wordt voor attent zijn, zeg maar. Ik ben wel heel benieuwd, Vera, want hoe lang heb jij al de Lenormand? Hoe lang ben je er al mee bezig? Daar ben ik heel benieuwd naar. En sowieso hoor, Monique, hoe lang ben jij er al bezig? En Stefanie, hoe lang ben jij er al mee bezig? Dat vind ik wel leuk om te weten. En zijn jullie begonnen met de nieuwe Lenormand? Zijn jullie begonnen met deze set? Of zijn jullie begonnen met de gewone Lenormand? Of met de Expanded Lenormand meteen? Oké, leuk. Vera, dan zal jij heel veel hebben aan de filmpjes die ik hier allemaal heb neergezet. Leuk om te horen. Jaloers zijn. Dus de emotie. Dus nummertje 7. Qua kaarten die ik hier heb gelegd. Ga ik het nu hebben over jaloers zijn. Welke Lenormand kaart? Ook weer een gewone Lenormand kaart.
zegt dat iemand jaloers is. Er zijn er meerdere voor, hè? Dus het kan best zijn dat je er met een andere... Ik ga het vast even beide erbij pakken. Er staat dus een hoofdkaart voor, maar er bestaat ook een andere kaart voor die precies hetzelfde zegt. Dat ook jaloers is. Zo, pak ze er even allebei bij. Even kijken. Oké, dus jij hebt de gewone Lunneman. Dus heb jij, Vera, heb jij deze? Of heb jij een gewone set, een andere set? En Stephanie is begonnen met de Expanded en heeft het 2 maanden. Oh, te gek. Leuk, super. En hoe kwam jij aan, Stephanie, hoe kwam jij aan het Expanded Le Mans? Dat je dacht, daar wil ik mee beginnen. Hoe kwam je daaraan? En ik zie ook alweer een antwoord. Dus inderdaad, jaloers zijn. Monique, ik heb de gewone al vele jaren, maar ik durf ze niet veel te gebruiken omdat ik bang ben voor negatief te zien. Oh, vind ik wel een heel goed item om daar eens verder mee... ik wil daar wel heel kort iets over zeggen. Mensen of jij die negatieve dingen ziet, dat zou je eigenlijk kunnen ombuigen naar dat negativiteit er niet is. En negativiteit zijn eigenlijk alleen maar leerdoelen. Dus negativiteit is alleen maar een wake-up call. Ding, zo van ding, ben je nog bij de les? Dus het is alleen maar een wake-up call om jou weer te brengen naar het pad wat jij het liefste bewandelt. Het is alleen maar van, hé meisje, even, weet je wel. En kaarten, mijn ouders vonden het ook een beetje eng, kaarten en zo. Die hadden er helemaal niks mee. Maar ik zal nooit in de kaarten bijvoorbeeld de dood, zal ik nooit als echte dood zien. Of weet je, ik zal nooit echt of ziektes, daar werk ik gewoon niet mee. Maar dat is iets wat ik zelf beslist heb. En dan moet je maar kijken of je dat zelf ook wil besluiten. Maar negativiteit in de Lunneman zie ik zeker als leerdoelen. En als juist weer om het stapje weer fijn te hebben, zeg maar. Dus, nou ja, dat is hoe ik het zie. Even kijken, de beer en de slang. Ja, nou de hoofdkaart, dus wat mensen dus algemeen zeggen, dat is de slang. Dus dat klopt. Stephanie, dat heb je helemaal goed. Jaloers en de slang wordt getrokken. Dan zeggen mensen, oh, nee, wat is jaloers. Maar er is inderdaad nog een kaart. En ik zie hier Vera. En Vera heeft het over de beer. Nou, is perfect, want dat klopt. Dus het is of de slang of de beer. Het is gewoon allebei is goed. Deze wordt echt sowieso altijd voor jaloers zijn gebruikt. Maar soms trek je deze en dan is dat ook gewoon jaloers. De beer staat er ook voor. De beer staat natuurlijk ook voor behulpzaam, maar dan trek ik hem zelf altijd zo. Dus andersom, hè. Want anders denk je ook van, ja, maar hoe kan dat nou? Jaloers, behulpzaam, dan trek ik hem altijd zo. Maar als die zo, dan staat hij voor jaloers. Maar het ligt natuurlijk ook alweer aan je vraagstelling. Ik heb het op YouTube, Stephanie zegt, ik heb het op YouTube voorbij zien komen en vond het een hele mooie kaart. Ja, het zijn echt zo... Als jij ook meteen dat je daar heel erg verliefd op was, ja, dat klinkt heel raar misschien, maar ik was ineens zo verliefd op die kaarten dat ik echt dacht, ik ga geen tarot doen, ik ga lekker normaal kaarten doen. Ik had ze al, hè, ik had sowieso al deze al. Maar ja, vergeleken met, ik vond deze gewoon zo geweldig. Ik denk, ik wil gewoon echt met de Lunneman, met die kaarten werken. Ja, super. Even kijken hoor. Nou, gaan we weer verder. Oké. Oké, kijken of jullie deze weten. Dit is wat bij mij heel vaak uitkomt in mijn leggingen. Het gaat over depressieve gevoelens. Daar gaat het over. Dus iemand die depressieve gevoelens heeft. Welke kaart in de gewone Lunneman weer staat daarvoor? Ja, zegt Steven, ik dacht meteen die wil ik hebben. Zo, dat is echt wow. Geweldig. En zeker die expanten, toen wist ik helemaal niet dat die bestonden. Dus ik had natuurlijk eerst deze gekocht, 4 jaar geleden. En toen dacht ik, toen zag ik dacht, het bestaat. Oh, toen kon ik het nog niet meteen vinden hoor, maar dat duurde ook weer een half jaar. En toen hadden ze hem eindelijk weer. De berg.
Ja, ik begrijp dat je daarmee komt, want de berg, dat is inderdaad een kaart die... de berg is inderdaad een kaart die... Dat, ja... Het is niet de kaart die ik altijd trek, maar ik begrijp hem wel. Want ja, een zware kaart, ja, zwaar. Dat is ook weer dat negatieve wat niet negatief is. Maar het is wat zwaardere kaart. Deze is natuurlijk de zwaarste kaart best wel van de Lenormand, hè? Een van de zwaarste kaarten. Maar ja, weet je, als er geen zware kaarten bij zetten, dan had je die Lenormand sowieso in de kliko kunnen gooien. Want wat heb je er dan aan? Want dan leer je helemaal niks. Ja, en op aarde ben je gewoon om te leren. Juist om weer dat stukje beter te krijgen en zo. Toch? Oké, ik zie dat er 7 mensen kijken, maar ik zie niet dat er 7 mensen meedoen. Dus ik zou het leuk vinden als jullie jezelf in ieder geval even voorstellen. Nou, ik begrijp hem wel. Ik zal de kaart de boom. Nou, als ik de boom andersom trek, dan... Ja, maar het is niet de kaart die er echt voor staat. Er is nog een andere kaart, die staat echt voor de muizen. Nee, ik begrijp hem wel. Net als die berg, ik begrijp hem wel. Er is nog een kaart en dan heb ik het over hoe ik dat zelf altijd trek. Ik ga hem zeggen. Misschien verwachten jullie deze. Ik denk niet dat jullie deze verwachten. Deze kaart heeft sowieso altijd met gevoelens te maken. Dat sowieso. Maar ook wel met wat melancholie. En ja, dat soort dingen. En dat is het maantje. Het kruis. Nee, kruis is weer te... Ja, nee, kruis is weer te zwaar. Depressieve gevoelens. Ja, ik trek zelf altijd het maantje. Maar ik begrijp jullie kaarten wel. Dus mocht het... Want dan begrijp ik de bergen eigenlijk wel heel erg goed. En het kruis ook wel. Ja. Maar zelf trek ik altijd het maantje. Ja, misschien niet een kaart waarvan je denkt van, misschien denk je van, hoe zit dat dan? Maar ik trek hem zelf voor als iemand een beetje niet zo lekker in zijn vel zit, depressieve gevoelens heeft. Hey Karin, leuk dat je er bent. Leuk. Super. Ja, leuk. We hebben het over emoties en ik weet zeker dat je dat je dit kan en dat je dat weet. Ik ben al een tijdje bezig. En dus 1 kaart staat voor 1 emotie. En daar zijn we nu mee bezig. Zeg maar. Dus de volgende. Ja, even kijken. Wat ik daar heb neergezet is hulp. Hulp. Hulp krijgen van iemand. Iemand die heel behulpzaam is. Die ook weer heel veel voor je over heeft. Maar dan echt zo van... die ook echt zo uit zichzelf hulp geeft. Maar waar je gewoon heel veel aan hebt qua hulp. Welke kaart van de gewone Lenormand set, dus niet de Expanded, maar de gewone Lenormand set staat voor hulp. Welke kaart? En moet ik wel bij zeggen dat het een kaart is die ik andersom trek dan. Dus het is een kaart die ik andersom trek, want anders niet. Dus het is wat ingewikkelder. En ik wil ook erbij zeggen, het is een kaart die we al gehad hebben. Deze kaart heb ik al laten zien, maar dan voor een andere, iets anders. Ik heb hem al laten zien, net. Alleen als ik hem andersom trek, dan komt de hulp tevoorschijn. De hond, nee, dat niet, maar ik begrijp de hond wel. De hond is krachtig, stabiel, daar kan je ook op bouwen. Dus die hond, die begrijp ik heel goed. Alleen er is een andere kaart die staat voor hulp. Maar ik begrijp de hond wel hoor. De hond is ook altijd dat je ook op iemand kan bouwen. Dus ik begrijp de hond heel goed. De hond. Iemand anders nog een idee? Het is wat moeilijker, hè? Want deze deze kaart heb ik net al laten zien. Maar dan voor een heel andere emotie. Dus het is een kaart die ik andersom trek. Dus ik trek hem andersom als het hulp. Maar ik zal het zeggen, het is inderdaad iets moeilijker. Dat geef ik toe. Het is dus andersom. En het is weer de beer. Dus trek je de beer andersom, dan staat hij juist voor hulp. En staat hij niet voor jaloers zijn. Dus het is een hele andere omschakeling. Trek je natuurlijk met de kaart alleen maar zo, hè. Ja, dan moet je echt kijken. Sowieso moet ik altijd kijken welke kaart ernaast ligt. Maar als je de kaart nooit andersom zou trekken, ik vind dat
Ja, ik zou zelf niet meer zonder kunnen, maar doe je het zelf gewoon alleen maar zo, kijk dan absoluut alsjeblieft welke kaart erbij ligt. Want anders, ja, schiet het niet op. Oh, dat is leuk. Ik zie hier weer een andere familielid van Karin, Guus Blauwbroek. Goedemiddag Maya, ik ben de moeder van Karin. Nou, dat is toch geweldig, dat er gewoon Karin, en dan komt de moeder van Karin komt er ook bij. Wat leuk. Oh, super. Nou, Guus, heel fijn dat je er bent. Dat betekent dus dat u, of mag ik je zeggen, waarschijnlijk ook de Lenormand-kaarten hebt. Of dat Karin u helemaal heeft aangestoken met, oh, ik wil ook die kaarten. Dat wil ik heel graag weten. En goedemiddag Helga, leuk dat je er bent. Super. We hebben het, oh, ik moet wel even iets doen, zie ik. Even kijken hoor. Mijn batterijen raken op. Ik dacht dat het eigenlijk niet kon. Wacht even, dat is heel vervelend. Nee, ik weet niet hoe ik dat... Nou ja, dan moeten we maar even op hoop van zegen. Staat op 22, ja, op hoop van zegen. Dan gaan we door op nummer 11, krachtig. Dus iemand die heel erg krachtig is. Wat... Ik zit even te denken, ik kan hem nergens op aansluiten. Dus ik hoop niet dat ik daar ineens wegval. Ja, val ik dadelijk ineens weg, dan gaan we het op een andere manier doen. En dan ga ik dadelijk gewoon verder, maar op een andere manier. Want ik heb nu 2 plug-ins gebruikt. En ik kan er geen andere plug-in bij doen. Dat is wel heel vervelend. Nou, we gaan ook kijken hoe ver we komen. En als ik wegval, dan stop ik er even wat anders in en dan gaan we gewoon verder. Weet je wel. Goed, kracht. Deze kaart geeft kracht aan. Het is de gewone Lenormand set. En het geeft kracht aan. Dus welke kaart geeft kracht aan? Het is geen emotie, het is meer een... ja, het is niet echt een emotie. De beer, ja, zou je denken, hè? De beer. Ja, dat is natuurlijk een sterke beer, dat zou je denken. Maar dat is het niet. In de Lenormand is het een andere kaart die... Wie heeft er nog meer, als het goed is, kracht? Wie kan er nog meer kracht hebben in de Lenormand kaarten? Jullie zeggen allemaal beer. Zal ik het dan maar gewoon zeggen? De man! De man! Bah. De muscles. Deze. Die heeft wel muscles, hè? Deze. Die heeft het wel. Dus de man, als je die kaart trekt en je zegt voor persoonlijkheidskenmerken of wat dan ook, dat betekent in je kracht staan. Dus in je kracht staan is als je de man trekt. Dat is zo. Dus de man staat voor kracht. Piekeren. Nu heb dus de volgende emotie is piekeren. En nu heb ik het over de Expanded Lenormand. Dus de Expanded Lenormand is piekeren. Dus ik ben heel benieuwd welke jij daar uithaalt. Het Expanded Lenormand. Mocht je hem niet hebben, er staat nog een andere kaart ook voor. Als gewone Lenormand staat eigenlijk nog wel een andere kaart voor piekeren. Dus dan ben ik heel benieuwd met welke je dan komt. Piekeren, de muizen. Nee. Ja, muizen. Piekeren. Ja, doe maar wel. Ja, de muizen kan ook. Ja, de muizen kan ook. En de wolken. Dat kan ook in de gewone Lenormand. Het vosje niet. Nee. Dus het is echt of de wolken of de... En, inderdaad, in de Expanded Lenormand, de dolf. Heb je hartstikke goed. Klopt. Dus in de Expanded Lenormand is het dolf die daarvoor staat. Nou, dan gaan we verder. Oh, wacht. Ik sta stil. Mijn beeld staat stil. Dat is jammer. Ja, mijn beeld staat stil. Goed, dat is wel super jammer. We gaan verder met de volgende. Dat is je mooi voelen. Dus om je heel erg mooi te voelen. Welke kaart trek je daarbij? Dus welke kaart? Ik denk dat ik de stream even ga beëindigen. Ik doe even
via de gewone. Dus ik doe even, ik ontkoppel één dingetje. En dan kan ik ook weer op gaan laden meteen, want anders ben ik ook weg. Dus ik ga nu even de stream beëindigen, maar ik kom terug. Blijf alsjeblieft allemaal hangen. En dan ga ik ook meteen even een nieuwe stroom erop zetten. Ja, dus ik kom in een ander filmpje terug. Oké, ik zie jullie zo.